dat dat ook een betekenis heeft in het Nieuwe Testament. Also, we studied the number of pillars. En het aantal pilaren hebben we bestudeerd. Why there were 4 pillars in the gate. Waarom 4 pilaren bij de poort? And what was that symbolizing? Waar was dat ook alweer een symbool voor? And then we went into the brazen altar. We're still here. En we hebben het gehad over het koperen altaar. So, question. Vraagje. What was actually burnt on the altar? Wat werd er nou verbrand op dat altaar? The fat. Het vet. Where was the body of the animal burned? En waar werd het vlees van het dier, het lichaam zelf verbrand? Was outside of the camp. Dat was buiten het kamp. And to what place? En waar was dat? Into a clean place, the Bible says. Op een reine plek, schrijft de So the Bijbel. body of the animal was not burned on the altar. Dus het lichaam van het dier zelf werd niet verbrand op dat altaar. So the Bible says that the fat of the inward parts of the animal was taken out. Het vet van de inwendige delen werd eruit gehaald. And then that fat was burned on the altar. En dat vet werd verbrand op het altaar. Now, so we are still more or less into that. Dus we zijn nog daarmee bezig. Okay. Now here are the Bible texts that you can read that. Hier hadden we de teksten die we hadden gelezen. Okay, what happened with the body of the animals whose blood was not taken into the sanctuary? Dus wat gebeurde er met de lichamen van de dieren wiens bloed niet in het heiligdom werd meegenomen? Even the whole bullock shall he carry forth without the camp unto a clean place, where the ashes are poured out, and burn him on the wood with fire, where the ashes are poured out, shall he be burned. Ja, in Leviticus 4 vers 12 lezen we dus heel de jonge stier moet hij naar buiten brengen tot buiten het kamp, naar een reine plaats, naar de stortplaats van de as. Dan moet hij hem op hout met vuur verbranden. Op de stortplaats van de as moet hij verbrand worden. Now, what was the spiritual meaning that the animal was taken outside the camp? Wat was de geestelijke betekenis dat dat dier buiten het kamp moest worden gebracht? It says Hebrews 13:12. In Hebreeën 13 vers 12. Wherefore Jesus also, that he might sanctify the people, with his own blood suffered without the gate. Ja, zo zien we in Hebreeën 13 vers 12. Daarom heeft ook Jezus, om door zijn eigen bloed het volk te heiligen, buiten de poort geleden. So Golgotha is outside the city of Jerusalem. Golgotha lag buiten de stad van Jeruzalem. So you have the praetorium taking place, the trial taking place, Dus je hebt het praetorium, daar waar where Pilate was. Pilatus was. And then once the sentence is pronounced, then he was led outside the city or outside the camp. Ja, en nadat het oordeel was uitgesproken, werd hij buiten het kamp geleid. Okay, so that's the parallel there. Daar zien we de parallel. Is Golgotha also a rein plek? Is it a clean place? Golgotha. Well, it is, what shall I say? It is a clean place in a sense where he cleansed the people from sin. Het was een reine plek in die zin dat hij het volk daar reinigde van zonde door zijn offer. Okay, now, okay, this we read. Why the earthly sacrifices must be a type of heavenly things. Waarom moeten de aardse offers een type zijn van hemelse dingen? Hebrews 10:4, for it is not possible that the blood of bulls and of goats should take away sins. Ja, in Hebreeën 10 vers 4 lezen we, want het is niet mogelijk dat het bloed van stieren en geiten zonde zouden wegnemen. So why the sin offerings had to be without blemish? Dus waarom moesten de zondeoffers nou zonder gebreken zijn? 1 Peter 1:19, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot. Zien we in 1 Petrus 1 vers 19 dat met het kostbaar bloed van Christus als een lam zonder smet. Now, where this part was fulfilled
in the New Testament? En waar zien we de vervulling daarvan in het Nieuwe Testament? In the Old Testament, the lamb had to be examined, In het Oude Testament moest het lammetje bekeken worden, het schaapje moest onderzocht worden, that no defect was found. dat er geen gebreken aan waren. So in the New Testament, In het Nieuwe Testament the Pharisees and Sadducees and the elders of the people had je de Fariseeën, Sadduceeën, de leiders van het volk, were observing him if they could find fault in him. keken ze heel nauwkeurig naar Jezus om te zien of er fouten in hem waren. And they could not. En ze konden geen fouten vinden. And so the examination for the lamb took place. En zo zien we ook daar een onderzoek, zoals je dat ook had in het Oude Testament ten aanzien van het schaapje. How was the fire on the altar kindled? Hoe werd het vuur aangestoken op dit altaar? Okay, now let's see Leviticus 9:23 and 24. In Leviticus 9, vers 23 en 24. And Moses and Aaron went into the tabernacle of the congregation and came out and blessed the people, and the glory of the Lord appeared unto all the people. And there came a fire out from before the Lord and consumed upon the altar the burnt offering and the fat, which when all the people saw, they shouted and fell on their faces. Vervolgens ging Mozes met Aaron de tent van ontmoeting binnen en toen zij er weer uitkwamen, zegenden zij het volk en de heerlijkheid van de Heere verscheen aan heel het volk. Een vuur ging uit van het aangezicht van de Heere en verteerde het brandoffer en de vetdelen op het altaar. Toen heel het volk dit zag, juichten zij en wierpen zich met het gezicht ter aarde. So in the tabernacle of Moses, the fire used to consume the offering came from God. Dus het vuur waarmee dit offer werd verbrand kwam van God. So it was not Aangestoken door God. Aangestoken door God, ja. Het vuur ging van de Heer uit. in the tabernacle of Moses, yes. In de tabernakel van Mozes, ja. Later, because of apostasy and things like those, Later vanwege dat de mensen afvallig werden, then the Ark of the Covenant was not there anymore because it was hidden by Jeremiah. dan zie je dat de ark van het verbond verborgen wordt door Jeremia. Which meant that the Shekinah was not there either. En dat betekent dat de Shekinah heerlijkheid daar ook niet meer was. So they had to kindle their own fire to continue En het vuur werd zelf ontstoken. to continue their sacrifices. So it was not ideal as it used to be in the beginning. Maar zo was het aan het begin. Het vuur werd in principe door de Heer aangestoken zoals je ziet hier. Vuur ging van de Heer yes, uit. it was really special. Yes. So they got tokens closer to God than what we have. Ze hadden hele directe bewijzen van Gods aanwezigheid. How Meer long? dichterbij als wat wij nu kennen. Not only that, Ja. when they will see this, all around the sanctuary there were tents of the people. Om dit heiligdom heen waren de tenten van de mensen. And then the tabernacle of the testimony, which is this one, En de ark van de getuigenis was a bit higher than the outer court, was een beetje hoger dan de voorhof. and then they will see the light of the Shekinah glory shining all around the camp. En ze konden daarboven de heerlijkheid van de Shekinah konden ze zien. So you could say they almost could see God. Ze konden bijna God zien. So God dwelt among them literally. Hij woonde letterlijk in hun midden. That's very special. Dat was heel bijzonder. That's very special. Okay, now how long was the fire kindled? Hoe lang was dat vuur dan aan? Leviticus 6:13, the Bible says, the fire shall ever be burning upon the altar and it shall never go out. Het vuur moet voortdurend op het altaar blijven branden. Het mag niet uitgeblust worden, staat daar. Okay, so even it was burning day and night. Dus het brandde voortdurend. Because it came from God, you cannot quench it. Dus want vuur die van God komt, kun je niet zomaar uitblussen. So that For one, 40 years? In the... in the tabernacle of Moses, yes.
40 years. Yes. But they travel. Yes. They have to. Yes. Okay. And when they're traveling, then God Himself will make it happen. Ja. Of course, they had to cover. The normal people could not see the furniture with their own eyes. Wat we wel weten, het moest in principe voortdurend blijven branden. Maar wat je zegt, de praktische dingen dat ze ook reisden. Als je ziet, als ze stukken moesten vervoeren van A naar B, dan moesten die stukken bedekt zijn. Want ze mochten niet zomaar gezien worden. So they will cover with black curtains. Dus met donkere gordijnen, doeken werd dat gedaan. Oh yeah, sorry. Maar oké, hoe was het dan met het schoonmaken? Want ze moeten schoonmaken. What about cleaning? What about the cleaning? The Levites were doing the cleaning. De Levieten deden dat. Ja, maar het moet toch aanblijven? If it is not going out. What is not going out? The fire, so he said, then how do you clean? No. Maar dat was niet in dat stukje. First of all, the altar was like this. Het altaar was ongeveer zo. So here you will put the fat, Dus het vet ging daarin then the ashes will go down. en de as gaat naar beneden. Sorry, I thought the candela. Ja, het is No, we're de... in the brazen altar still. Dus we zijn nog bij het koperen altaar. And the fire from God is purified. Dus he clean himself. Yeah, although, Dat is een although goeie, ashes, ja. you know, we were going to touch Yeah. that point a bit later. We komen daar nog op. The fire was on the altar forever. Het vuur was dus voortdurend op dat altaar. Waarom? Why? Revelation 20 verse 9. Als we kijken in Openbaring 20, vers 9. Notice that the fire of the altar has a direct link with the prophecies of Revelation. Want het heeft een directe link met de profetieën van Openbaring. So the prophecies of Revelation are found in the sanctuary. Je vindt ze allemaal terug in het heiligdom. It says, and they went up unto the breadth of the earth, and compassed the camp of the saints about, and the beloved city. And the fire came down from God out of heaven, and devoured them. En zij kwamen op over de breedte van de aarde en omsingelden de legerplaats van de heiligen en de geliefde stad. Maar er daalde vuur van God neer uit de hemel en dat verslond hen. So, and the fire of the brazen altar came from God to consume sand. Het vuur van, op dit koperen altaar kwam van de hemel, direct van God, en vernietigde het vet, de zonde. So at the end of time, Aan het eind van de tijd, when the New Jerusalem comes down, wanneer het nieuwe Jeruzalem naar beneden komt, the same fire that was here on the altar, dan zal hetzelfde vuur the same fire comes out of God van God uitgaan. to consume sand, Om de zonde te vernietigen. or in other words, Of in andere woorden, to consume the people that chose to retain sin with them. de mensen die ervoor hebben gekozen om zonde, aan zonde vast te houden. So every time you refuse to say sorry or to say forgive me, Iedere keer als je weigert om te zeggen sorry of vergeef mij, every time you refuse to repent, je weigert om je te bekeren, you are retaining your own sin. hou je je eigen zonde bij je. And what that means, Wat betekent dat? that you are passing sentence upon yourself. Dat je eigenlijk jezelf veroordeelt. The Lord is long suffering. De Heer is lijdzaam. You know, long time will go Lange tijd zal voorbij gaan. to make sure that you have enough, room to do it, an opportunity to do it. And, Je hebt genoeg mogelijkheden om het te doen. But suppose the person refuses to do it, Maar als we het uiteindelijk niet doen, then the sin cannot be bore by the Lord Jesus Christ in the sanctuary. dan wordt de zonde niet door Jezus gedragen in het So heiligdom. the person himself has to pay the penalty for sin. Maar dan draagt de persoon zelf de straf van de zonde. And that's the issue. Dat is het punt. That's why also in marriages, Daarom ook in huwelijken,
this has to be the habit. Moet dit een gewoonte zijn? If I do something wrong, then I have to say, forgive me, my dear. Als ik iets verkeerd doe, moet ik zeggen, schat, het spijt me. Sometimes the way around. Soms ook andersom. But you need to do it. Maar je moet het wel doen. Because you love your wife or husband, Je houdt van je man of vrouw, but above them you love the Lord. maar boven hen nog moet je de Heer lief hebben. And so your record is clean in heaven. Zodat je lijst schoon is in de hemel. En dat er niks aangeschreven staat. So if you do that, then Jesus will bear your sin. Als je dat doet, zal Jezus je zonde dragen. Okay. Now, what does it mean that the fire will burn forever? Wat betekent dat dan dat dat vuur voor eeuwig zal branden? Voor altijd. So we have a few verses here in Mark 9. We hebben hier een paar versen in Marcus 9. If thy hand offend thee, cut it off. It is better for thee to enter into life maimed, than having two hands to go into hell, into the fire that never shall be quenched. Hier staat, en als uw hand u doet struikelen, hak hem dan af. Het is beter voor u verminkt het leven in te gaan, dan met twee handen heen te gaan in de hel, in het onuitblusbare vuur. Where their worm dies not, and the fire is not quenched. Waar hun worm niet sterft en het vuur niet uitgeblust wordt. And if thy foot offend thee, cut it off. En als uw voet u doet struikelen, hak hem dan af. It is better for thee to enter halt into life, than having 2 feet to be cast into hell, into the fire that never shall be quenched. Het is beter voor u kreupel het leven in te gaan, dan met 2 voeten geworpen te worden in de hel, in het onuitblusbare vuur. Now, you understand probably that Jesus is giving here the formula for temptation. Jezus geeft hier de formule voor verzoeking. So, if someone or something tempts you, what you need to do? Or I need to do? Als iemand of iets je verleidt, wat moet je dan doen? Should I regulate it? Moet ik het reguleren, Should I diminish it verminderen, and keep a little bit? een klein beetje houden? What does he say here? Wat zegt dat hier? He says, Cut it off. cut it off. He said, cut it off. Hak het af. No, not literally, cut off temptation. Je moet de verzoeking afsnijden. Now, that sounds radical, Dat klinkt misschien wel radicaal, but this is how Jesus treated temptation. maar zo ging Jezus om met verzoeking. Okay. Now, and then it says here, and if thine eye offend thee, pluck it out. It is better for thee to enter into the kingdom of God with one eye, than having 2 eyes to be cast into the hellfire, where their worm dies not, and the fire is not quenched. En als uw oog u doet struikelen, werp het dan uit. Het is beter voor u met 1 oog het koninkrijk van God in te gaan, dan met 2 ogen in het helse vuur geworpen te worden, waar hun worm niet sterft en het vuur niet uitgeblust wordt. Why does it say that the fire is not quenched? Waarom staat hier nou dat het vuur niet uitgeblust wordt? Let's see. A few more comparisons. This Isaiah 33:14. Als we het vergelijken, Jesaja 33 vers The 14. sinners in Zion are afraid. Fearfulness has surprised the hypocrites. Who among us shall dwell with the devouring fire? Who among us shall dwell with the everlasting burnings? Ja, in Jesaja 33 vers 14 staat er: de zondaars in Sion zijn angstig. Huiver heeft de huichelaars aangegrepen. Wie onder ons kan verblijven bij een verterend vuur? Wie onder ons kan verblijven bij een eeuwige gloed? Okay, now, what does the Catholic Church teach? Wat leert de katholieke kerk? The Catholic Hallo. Church teaches that hell is everlasting. En in de katholieke kerk wordt geleerd dat de hel eeuwig is. And you burn forever there. En je brandt daarvoor eeuwig. Now, let's see here in Jude 7. Laten we eens even kijken in Judas. Even as Sodom and Gomorrah and the cities about them in like manner, giving themselves over to fornication and going after a strange flesh, are set forth for an example, suffering the vengeance of eternal fire.
Jude 7. There is only one chapter. Judas, I said the verse. Yeah, verse 7. Judas 1, vers 7, daar staat, evenzo is het met Sodom en Gomorra en de steden eromheen, die op dezelfde wijze als zij hoererij bedreven hebben en ander vlees achterna zijn gegaan. Zij liggen daar als een waarschuwend voorbeeld, doordat zij de straf van het eeuwige vuur ondergaan. Question. Are Sodom and Gomorrah being burned today with fire? Is het zo dat Sodom en Gomorra nog steeds branden? But they were burned with everlasting fire. Maar ze eternal zijn fire. verbrand met eeuwig vuur. Hoe kan dat dan? So eternal fire does go out. Dus we zien hier dat eeuwig vuur terdege wel uitgaat. Notice very carefully, in the sanctuary, the fire that never goes out In het heiligdom is het vuur wat nooit uitging, is a type of the fire that is going to consume the wicked at the end of time. is een type van het soort vuur wat de goddeloze zal verteren. And the thing that will be consumed is the sin. En wat zal er verteerd worden? De zonde. Let's see some more. Okay. No. Now, the ashes of the altar are connected to the fire of the altar. Het as van het altaar hoort daarbij. Go to mouth. Okay, wants to stay there? Okay. Now, the burning of the offering caused an accumulation of ashes. Ja, dus die verbrandingen, die zorgden voor best wel veel as. Leviticus 6:10. We zien dat in Leviticus The 6 Bible vers says. 10. De Bijbel zegt, And the priest shall put on his linen garment and his linen breeches, and he put upon his flesh, and take up the ashes which the fire has consumed with burnt offering on the altar, and he shall put them beside the altar. de priester moet dan zijn linnenkleed aandoen en een linnenbroek over zijn lichaam aantrekken. Vervolgens moet hij de as nemen als het vuur het brandoffer op het altaar verteerd heeft en die naast het altaar leggen. Okay, so he will put on fine linen, Dus hij doet linnen aan and then he will take a shovel, en dan pakt hij een schop and then he will put the ashes aside he'll put the shovel through and put the ashes aside. en dan wordt de as naast het altaar neergelegd. But where exactly on this altar he is to put the ashes? Waar, aan welke kant van het altaar moest die as worden neergelegd? Leviticus 1:16. In Leviticus 1 vers 16 And he vinden we shall dat. pluck away his crop with the heathers and cast it beside the altar on the east part by the place of the ashes. Zijn krop met de veren moet hij daarna verwijderen. Hij moet het namelijk naast het altaar werpen aan de oostkant, op de ashoop. Okay, why the east? Waarom het oosten? Why do you think the east? Waarom het oosten? The Lord does he does not do anything without any purpose. De Heer doet niet zomaar iets. Jesus is coming from the east Jezus komt van het oosten to consume sin, om zonde te verteren. right? Now, well, I'm not sure about this detail, but okay. The priest had to be clothed in garments of linen to remove the ashes. De priester moest in linnen gekleed gaan om die as te verwijderen. And the ashes were on the east side of the altar. En die ashoop lag aan de oostzijde van het altaar. The priest had to lay aside his priestly garments and carry the ashes out of the camp. Hij moest zijn priesterlijke gewaden aan de kant leggen en de as buiten het kamp brengen. So, Jesus is now in the heavenly sanctuary. Jezus is nu in het hemels heiligdom. So to come Om te komen to earth
naar de aarde, he has to lay off his priestly garments. moet hij zijn priesterlijke gewaden afleggen. And he will be wearing then a fine linen garment, En dan draagt hij fijn linnen, white. wit. Okay, so this is how the altar looked like, and this is how the horns look like. En dit is met de horens erop. And you have this net to filter the things through here to put En je had een net erop, waardoor het er doorheen kon vallen. the sacrifice, and then the ashes will go down. En dan kon het as viel naar beneden. Now these rings here Deze ringen die je hier ziet, were to put the staves through for the transportation. dat was om die staaf erdoor te doen, zodat je het kon transporteren. So they will put one stave here through, Dus daar All the ging way. een staf door then another one over here, all en the daar way, ook een. and then 4 men on the 4 corners En dan had je 4 mannen. will lift up the altar and transport it. En die namen dan het altaar op hun schouders. And the altar had to be covered in black. En het altaar moest met zwart bedekt worden. Where did the priest had to carry the ashes to? Waar moest die as dan worden heen gebracht? Leviticus 6:11. Leviticus 6, vers 11. And he shall put off his garments and put on other garments and carry forth the ashes without the camp where unto a clean place. Dan moet hij zijn kleding uittrekken en andere kleren aantrekken en de as buiten het kamp naar een reine plaats brengen. Okay, why a clean place? Waarom een reine plaats? Now, who is symbolizing the ashes? Wat is dan het symbool van die as? Let's see, Ezekiel 28, 18 and 19. Gaan we naar Ezekiel 28, vers Now, 18 en 19. the ashes are a symbol of the consumption of sand, but let's see some more detail. Algemeen zonde, hè? Maar er zijn nog meer details. Thou hast defiled the sanctuaries by the multitude of thine iniquities. Which one is that? 18. 28, chapter 28. Ja. And then it says, by thine iniquity of thy traffic, therefore will I bring forth a fire from the midst of thee, it shall devour thee, and I will bring thee to ashes upon the earth, in the sight of all them that behold thee. Verse 19. All they that know thee among the people shall be astonished at thee, thou shalt be a terror, and never shalt thou be any more. Vanwege de overvloed van uw ongerechtigheden door uw oneerlijke handel ontheiligde u uw heiligdommen. Daarom deed ik een vuur uit uw midden oplaaien en dat verteerde u. Ik maakte u tot een hoop as op de grond voor de ogen van allen die naar u keken. Allen onder de volken die u kennen zijn ontzet over u. U bent een voorwerp van verschrikking geworden en u zult niet meer bestaan tot in eeuwigheid. Now this chapter is referring to who? Dit hoofdstuk gaat over wie? Satan. Dit gaat over So Satan. Satan will be ashes. Satan zal as worden. Now, but who goes behind him? Maar wie gaat er met hem mee? Malachi 4, 1 and 3. Dus vinden we in Maleachi 4 vers 1 en 3. For behold, the day cometh, that shall be burned as an oven, and all who, the proud, yea, and all that do wickedly shall be stubble. Want zie, die dag komt, brandend als een oven, dan zullen alle hoogmoedigen en allen die goddeloosheid doen, stoppels worden. Verse 3. And ye shall tread down the wicked, and they shall be ashes. Er staat, u zult de goddelozen vertrappen. Vers 3. Voorzeker stof of as, staat er in het Engels, zullen ze worden onder uw voetzolen op de dag die ik bereiden zal, zegt de Heere, de legermacht. So is it wise to be proud? Is het wijs om hoogmoedig te zijn? Proud people look big, you know. Hoogmoedigen zien er groots uit, stoer. But have you seen those balloons that go in the air in the springtime? Maar heb je wel eens die grote ballonnen gezien in de lente?
They look big, Ze zien er groot uit, but there is nothing inside. maar er is verder niks binnen. And so is pride. En dat is eigenlijk ook trots. It's air. Het is lucht. And it leads you to perdition. En het leidt tot de ondergang. Ashes here are all the sinners together with the devil, As zijn alle zondaren met de duivel samen. to be burned by the fire of the Lord, and then will appear a new earth or clean place. Worden verbrand door vuur wat van de Heer uitgaat. En dan zal er een nieuwe aarde of een reine plek ontstaan. Without sin and without blemish. Zonder zonde en zonder smet. So the new earth Dus de nieuwe aarde is first burned with fire, wordt eerst verbrand met vuur. and then the new earth appears, En dan heb je de nieuwe aarde. and that is the clean place. De reine plaats. And the Lord put these symbols way before the book of Revelation was written. En deze symboliek had je dus al lang voordat het boek Openbaring werd geschreven. So the type Dus of het, the brazen altar dus het type van het koperen altaar is at the end of the millennium, zie je ook terug aan het eind van het millennium. when the devil is burned Als de duivel verbrand wordt. and all the sinners are burned En alle zondaren. and everything on the earth is burned, En alles op aarde. and then he makes a new earth or a clean place out of it. En dan maakt hij een reine plek daaruit, de nieuwe aarde. And my prayer is that you and I be in that clean place, Mijn gebed is dat wij in die reine plaats mogen and that we zijn. be willing Dat we gewillig mogen zijn to put on humility, om nederigheid aan te doen. confess our sins, Onze zonden belijden, repent, ons bekeren and change. en veranderen. God bless. God zegen. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we thank you for your word, wij danken u voor uw woord. because it's a two-edged sword, Want het is als een tweesnijdend zwaard. piercing through the soul, En die de ziel doordringt. and lovingly inviting us to reflect your character. En die ons uitnodigt op een liefdevolle manier om uw karakter te weerspiegelen. And also to make us understand why is it important to reflect your character for our own salvation. En dat het belangrijk is, Heer, voor onze eigen redding. Father, we ask you that you help us Wij vragen u dat u ons helpt. be lowly and meek like you. Dat wij zachtmoedig mogen zijn zoals u. Oh, Father, that you purify us through the obedience of the truth. Dat u ons mag louteren door gehoorzaamheid aan de waarheid. That you help us fortify our minds with your word. En dat onze gedachten gesterkt mogen worden door uw woord. Guide us and teach us. Leid ons en leer ons. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. Het is een kleine ruimte.
An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I will save tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy He gives, but greater still the calm assurance because He lives, because He lives, I will face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. Amen. At this time, we want to say that the end of the service has come. Those who would like to stay to partake of the potluck are invited. Thank you for coming. Thank you for joining. And if God's willing, see you coming Sabbath. And the announcement, if we don't see the other sisters and brothers, 21 of July, camp meeting. Oh yes, we have from the 21st to the 26th of July, we have a Present Truth camp meeting at Hetkervel in Hengelo, Gelderland, that you don't want to miss. Okay, God bless. Thank you.